Ja, die zomer is begonnen. We hebben het de vorige keer gehad over die gigantische zomerhit. Hoe is het met de plank? Is die inmiddels gevuld? Ja, hij is helemaal gevuld hoor. Ja, dit is geweldig dat het allemaal zo loopt. En vandaag dat je dan hier weer mag wezen met dit weer. Ja, schitterend. Nou, ik moet zeggen, vrienden van mij die wonen in Heerhugowaard. En dus ja, ik kom er nogal eens geregeld. Maar ja, als je dit ziet, ja, dan is het natuurlijk in Heerhugowaard voor dit een prachtige plek om het allemaal te doen. Ik heb het zelf met de single van jij hebt meer dan zoveel vrouwen. Als je dat hier doet, ja, die mensen gaan uit het dak. En dat is het leuke wat je mee kan maken. Vooral als je single dan aanslaat. Maar vaak duurt het de tijd voordat het zover is. Vooral jongens die pas beginnen, is het natuurlijk heel moeilijk. Ik heb het geluk dat ik een tijdje meedraai, maar dan nog blijft het nog wel moeilijk om een single de hitlijsten in te krijgen. Zie je nou in Nederland ook het verschil zeg maar, van de verschillende pleinen en de verschillende windstreken? Ja, tuurlijk zie je dat. Het is een hele andere sfeer. Hoe dichter je in Amsterdam komt, wordt het toch allemaal wat volkser. En daarbuiten, ja, mensen zijn wel overal gemoedelijk. Want er zijn toch allemaal liefhebbers van een Nederlandse lied die hier naartoe komen naar dit soort dingen. Ja, dan is het alleen maar mooi dat je er dan mag staan. In de sfeer, ja, blijft eigenlijk wel hetzelfde. Maar het onderlinge gedrag is vaak wel anders, waar je ook staat. De nieuwe single, al plannen? Ja, nee, we hebben nou een paar nummers ingezongen na het laatste interview. En dat is, ja, het ligt ook een beetje in deze trant. We hebben gepland dat de eerste week november zou de CD uit moeten komen, het hele album. We hopen het, omdat ik dan ook een concertje geef. Maar uiteindelijk, als ik net zo'n single krijg als jij hebt meer dan zoveel vrouwen, ja, dan ben ik natuurlijk een gelukkig mens. Dan ben ik nu al. Dit kunnen ze me niet meer afpakken.